We hebben er allemaal wel een paar. En sommige mensen, zoals Martijn van Stijnvoorn, zitten helemaal onder. De meeste zijn ongevaarlijk, maar sommige zijn kwaadaardig. Ja, maar hoe ontstaan ze eigenlijk? En waarom heten ze moedervlekken? Daarom houden wij deze week onze spreekwoord over moedervlekken! Iedereen krijgt er wel een paar bij de geboorte en in de loop van de levensjaren krijg je die steeds meer. Moedervlekken, maar hebben ze eigenlijk wel nut? Nee dus. En in sommige gevallen kunnen ze zelfs kanker bevatten. Serieus? Dus ze hebben geen nut? Nee. En in het ergste geval zit er een kankercel in. Wat hebben we er dan in hemelsnaam aan? Ik snap het niet. Moedervlekken zijn van die bruine zwarte vlekjes op de huid zoals dat we ze allemaal wel kennen. Maar hoe komen ze daar nou eigenlijk? Dat komt doordat de pigmentcellen zich met elkaar clusteren of bloedvezels zich onder de huid met elkaar verzamelen. Ja, en in die verzameling kunnen dan kwaadaardige cellen ontstaan. Zeg maar zo'n YouTube gathering met een Armour's Ride. Maar dat is net even anders. Ja, daar word je niet heel vrolijk van. Omdat er zoveel verschillende soorten vlekken zijn en op verschillende manieren ontstaan, weten experts niet helemaal zeker waarom we ze nou eigenlijk hebben. Nee, maar er zijn wel theorieën voor. Bijvoorbeeld bij het blootstellen van proteïne in de placenta, dus tijdens de geboorte al, of een tekort aan zuurstof. Tekort aan zuurstof tijdens de zwangerschap. En daar komt ook gelijk de naam moedervlek vandaan. Omdat het al vaak tijdens de geboorte en tijdens de zwangerschap al ontstaat. Een melanoom, oftewel een kwaadaardige moedervlek, kan overal op je lichaam plaatsvinden. Ja, het kan zijn op een moedervlek die er al jaren zit. Of op een plek waar nog nooit een moedervlek gezeten heeft. Er zijn een aantal risicofactoren. En dat is weer een lijstje. Ja, dan ga ik het uit de hoofd doen. Nee, precies. De risicofactoren voor een melanoom zijn... één of meerdere familieleden heeft een melanoom. Ja, je op jonge leeftijd vaak verbrand bent geweest. Je veel onder de zonnebank bent geweest. Je een lichte huid hebt met rood of lichtblond haar. Zeg maar de albino. Ja, nee, dat is leuk. Dat is echt heel lullig. Dat is Eno Joost. Oh, dat kan je toch niet doen? Sorry. Ja, maar dat is Robin van Zomaar. Oh nee, dat bestaat niet meer. Kelvin! Ja, fuck. Dat is toch niet leuk? Nou, dit is, nou, en dat is dan die ginger. Ja. Pippi Langkous. Pippi Langkous. We gaan door. Je meer dan 5 atypische, grote, onregelmatige moedervlekken hebt. Zo, dat was een moeilijk woord. Ja, inderdaad. Je meer dan 100 moedervlekken hebt. 100 moedervlekken? Ja. Zo de hier. Je een aangeboren moedervlek hebt van 20 centimeter of groter. Normaal. Hoe noem je dat? Een congenitale nyphus. Een woord dat je niet vaak hoort. Congenitale. Laat maar, laat lekker zitten. Ja. Je eerder een melanoom gehad hebt. Precies. Nou, dat zijn de risicofactoren. Nou, denk je dat je er nou eentje hebt? Geef dan alsjeblieft je moeder de schuld en niet je vader. Dat is de conclusie van deze leerzame spreekbeurt. Het is ongelooflijk. We hebben weer wat geleerd. Moedervlekken. En jullie ook. Zijn er nog vragen? Geen vragen? Nou. Mocht je wel vragen hebben, laat het even weten. Hè? Ja, en heb je nog een leuk onderwerp waar wij het over kunnen hebben? Laat het ook weten in de reacties. En ben je nieuw en vind je het hartstikke leuk? Een spreekbeurt, iedere donderdag om 4 uur. Vergeet niet te abonneren, dat kan hier in het midden. Precies. We hebben nog een andere leuke spreekbeurt te zien. Ja, en volg ons ook even op social media, @despreekbeurt. En geef ons een cijfer, want ik vind dat wij weer een ongelooflijk hoog cijfer hebben verdiend. Doe maar zo hoog.